Een club kan niet zonder supportersverenigingen en één daarvan is VNFN. Met hun vaste stekkie op Zuid vierden zij deze week maar liefst hun 40ste verjaardag. Jullie zijn 40 jaar geworden, gefeliciteerd. Een hele mijlpaal. Zeker, 40 word je niet zomaar de hele tijd. Hoe hebben jullie dit gevierd? Ja, het is in deze coronatijd natuurlijk een beetje lastig. We zijn afgelopen zondag wel met een aantal vrijwilligers in het stadion geweest om een verjaardagsfoto op te maken. Een grote spandoek hadden we daarvoor gemaakt. Voor VNFN ben je niet even, maar voor heel je leven. Dus ja, dat is wat we op dit moment kunnen doen. En zodra we weer bij wedstrijden mogen, hopen we het nog een keer met alle supporters en leden te kunnen vieren. Ja, eigenlijk moet het in een vol stadion, hè? Gaan we ook zeker nog doen. We hebben nog een hele grote sfeeractie in petto. Die we volgend seizoen hoop ik een keer kunnen laten zien aan iedereen. Er waren plannen over een wall of fame. Wat kunnen we daar allemaal van verwachten? Wij hebben de Helden van Heerenveen actie hebben wij in de zomer rondom de verjaardag van Heerenveen zijn we die gestart. De supporters konden daar hun helden van 100 jaar Heerenveen kiezen. Dus daar hebben we nu een top 100 van gemaakt. En die komen in de gracht rondom het veld worden die tentoongesteld. Wanneer we kunnen onthullen is nog even de vraag. Dat hangt er gewoon ook volledig van alle coronamaatregelen af. Dat doen we het liefst in een vol stadion. Ja, nu 40 jaar, een heel eind. Op naar de volgende 40, hè? Ja, zeker. En nog meer.